Shorttrekkers met mengde gevoelens waarom van WK. LDODK spelen derby's in nek voor uitverkocht hoes. En survival koers te tillen Zwitserse editie eer. Dit is de sport van Mandy Overmaat. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing ook nog een verslag van de basketbalwedstrijd Ares in Zwolle. De inzet is een landelijk finale plak in de beker. Maar eerst het is op. De Friese shorttrekkers Shinky Knecht en Daan Breusma komen met mengde gevoelens waarom van het WK. Al is Knecht wel een stuk tevredener als Breusma, die het maar op één afstand uitkwam. En dat ging net echt geweldig. En dat gaat dan om de relay, oftewel de oorlossing. Het doel is goud. Verliezen hier helpt het Nederlands team nog zilver. Grutte verwachtings dus, maar het komt er net uit. Al liep het in het begin nog goed te gaan, maar dan komt de wissel tussen Daan Breusma en Shinky Knecht. En dat gaat net goed. Breusma baalt er verschrikkelijk van. Breusma zakt in één keer van 1 naar 4. Hoe is het mogelijk? Wat jammer. Wat een fatale wissel bij Nederland. Ik reed op zich wel goed. Alleen de wissel van Shinky op mij, die roen net echt. De eerste pikken wel, maar de laatste keer dat het echt gebeuren moest, toen roen hij net lekker. En daar verlen we de hele tijd plakjes op. En daar hebben we goud mooi verlen. En we hebben nog brons, maar daar ben we helemaal niet blij mee. Trek je dat jezelf aan, nu erg? Ja, natuurlijk. Nou, zeker wel. Want ik heb wel het gevoel dat Stromae goud mist erin. En dat is best wel zuur. Ik ben niet heel blij mee natuurlijk. We gingen hier voor goud op de relay. En als het dan niet lukt, dat is vrij kut. Voor brons, omdat er een penalty werd uitgedeeld? Ja, nee inderdaad. Die had ik al gezien. Dat gebeurde volgens mij nadat ik Daan afgeduwd had, werd er verkeerde inactie van de Koreanen geplaatst. En dat zag ik. Dus daar ging ik eigenlijk wel een beetje vanuit. Maar ja, dat is dan schrale troost. Shinky Knecht helle juster zilver op het 1000 meter. Shinky! Tot de laatste meters denk je dat hij geen kans maakt. En dan kukelen er 2 omver. En dan pakt hij in elk geval zilver. De laatste rugteind probeer ik naar binnen terug te komen van 3 naar 2. En die Koreaan die blokt niet als het ware, maar dat ging net op een goede manier. En die waren uit uitslag en dat er nog eindigt die gezwadden. Dat is wel een mooie opstekker. En er is ook nog een vierde plak op de 3000 meter. In het overall klassement eindigt Shinky Knecht als 5e. 1 plak heger als verliezen hier. Ja, nee, het is gewoon goed. Maar ik ben nooit zo van emoties, dus ja. Goed, blij ben je wel? Ja, nee, zeker ben ik blij. En ik behaal van de relay, maar voor mezelf ben ik wel blij. En dat mooi. Voorzitter Robert Veenstra van Sportclub Heerenveen sleept Johan Derksen en Voetbal International voor de rechter. Veenstra eerst het rectificatie van de uitspraken van Derksen dat Veenstra sjoemelen had, maar cijfers bij Sportclub Heerenveen. Nevens Veenstra had Derksen zowel in het blad Voetbal International als op televisie leugens verkondigen. Veenstra eerst het in een kwartpleit van Takom Vreed rectificatie met een dwangsom van maximaal €500.000. De wedstrijd Emmen-Cambuur die het voor op de planning stier, gaat net terug. Er lijkt te volle sneeuw op het veld in Emmen. En dat is de tweede keer dat de wedstrijd net terug in kan. Ook op zo'n december en op 21 januari kon de wedstrijd net terug in vanwege de winterse omstandigheden. Ja, dat is zeker toeval. Nou leert de ervaring dat het vaak zo is als een wedstrijd eenmaal afgelast wordt, dat het noodlot elke keer toeslaat bij die wedstrijd. Dus het is niet de eerste keer dat een wedstrijd er vaak uitgaat. Door het net terug in van de wedstrijd begint Cambuur aardig achter te rennen op de concurrentie. De Ljouters hebben 3 wedstrijden minder spelen. Het 6e plak op de ranglist jouwt dan ook een vertekend beeld. Je kan gaan rekenen met al die wedstrijden inhalen en winnen. Dan betekent dat je zoveelste staat. Verlies je ze allemaal, dan sta je weer 6e. Ja, het zal toch eerst gespeeld moeten worden voordat we daar iets over kunnen zeggen. Cambuur moet dus nog 3 wedstrijden inhalen. En omdat er eigenlijk geen ruimte meer is in de competitie, wil Van der Belt dat de KNVB de Interland weekend broekt voor de Jupiler League. Op dit stuit zijn alle Nederlandse clubs in die weekend vrij. Maar wat mij betreft moeten we die afspraken maar eens gaan herzien. Want het zijn toch 3 à 4 weekenden in een jaar die we als eerste divisie heel goed kunnen gebruiken. Wanneer de wedstrijd in Emmen inhellen worden is nou nog net bekend. En Sportclub Cambuur slag de Roorroene Vreed tegen Telstar net in om te winnen. De wedstrijd eindigde in 1-1. De eerste helft is van beide kanten net best. Er worden amper kansen gecreëerd. Maar toch komt de thuisploeg krekt van het skoft op vastsprong. Hoefdraad omspeelt Wout Drosten en keeper Telgenkamp verschot hem dan op het skot. 1-0 voor Telstar.
De tweede helft is Cambuur een stuk beter. Benammen invaller Oebele Skokker is op dreef. Dit is een van zijn eerste acties. Mooi stekpaaske op Bakker, maar in de kwarte hoeken zit Varkenvisser te plak. De liekmaker valt uiteindelijk zo'n minuten vertierd. Skokker zet de onvol op. Martijn van der Laan met de paas op Jurie Rozen. Die tikt die bal dan subtiel terug op Oebele Skokker. En die helpt het uit. 1-1 en dat is ook de eindstand. Cambuur wit voor de tweede keer op Riegen het te winnen. En Mat nooit verliest in Veendam. Nou genoegen nemen mooi een punt. ONS Snits is in een volle strijd om het kampioenschap van de sneunshaatklasse. Sneur werd een belangrijke wedstrijd in de nummer 4, VVOG. Bloemen van Mr. ONS Snits van tevoren. Leo de Wacht had het record verbrutst van Wieger Cinema. Dat moet duidelijk wijzen. 363 wedstrijden op zijn naam van ONS Snits. De eerste helte is net om te zien, dus gaan we voort naar de tweede helte. De vastzetje hier van de linkerkant wordt net goed voortwerken. Martijn Rozenburg, de eerste helte, geen bal onrekken. Maar de tweede helte, bij Sameruten, voort de 1-0. Prima doelpunt van de oudspeler van Cambuur. Martijn Rozenburg, 1-0 dus voor ONS Snits. De ploeg van de nieuwe trainer van Cambuur, Dwight Lodewegers, komt vol ver waarom in de wedstrijd. VVOG hier net echt goed verdediging aan de kant van ONS Snits. En dan komt de vastzet van de rechterkant en daar is Rocco Keizer. De man van VVOG en hij maakt het de liekmakker. Bij de eerste peel, prima intikt, Keizer 1-1. Sander van der Heijden die net maar wie blesseert en dus als assistent-trainer op de bank. De vrije trap van Chris de Wacht. Prima vrije trap, nog geen minuut na het doelpunt van VVOG komt ONS Snits alweer op 2-1. Hiendal onhoudbaar liek het is de bal trouwens net voor de keeper, maar hij zit er prima in. 2-1 voor ONS Snits. En dan attentie voor de mooiste goal van dit weekend mag ik eigenlijk wel zeggen. De vastzet is van Jurien Bos en dan Martijn Rozenburg. Je kent hem haast veel gelijkje, maar die van Marco van Basten wie die wat via de fot. En iets minder belangrijk, hier het doelpunt van Martijn Rozenburg. Kaboom! In de kruising. Fantastische goal. 3-1 de winst voor ONS Snits. Ik raakte hem echt perfect en op het moment dat hij dan je voet verlaat, zeg maar, om het zo maar even te zeggen, dan weet je eigenlijk wel dat hij erin gaat. En ja, gelukkig stond er niemand voor en vloog hij zo de bovenhoek in. Ja, heerlijk, zo'n doelpunt. ONS Snits is nog altijd de eerste en die dit weekend dus goede zaken, want de nummer 3 heeft jou en 4 vliegen punten lezen. Harkemasse Boys verleed dit weekend met 2-1 uit bij WHC en is nou 8ste. Komende sneun, de derby in de haatklasse hier in Friesland. Harkemasse Boys in ONS. Die wedstrijd begint sneun 6 uur. Voor de kenners wie het vooral al duidelijk. Debutant LDODK wie degradatiekandidaat nummer 1 in de Kworbal League. Na 14 wedstrijden staan de Gedieksters Liekwols op het veilige 8ste plak. Snijn kwam nummer 9 Nick uit Greens op bezitten en die had 3 punten minder. Bij winst is LDODK zo goed als wis van handhaving op het hoogste niveau. Een merkwaardige primeur op een Gediek. Een dik uur voor de wedstrijd gaat de sporthal op slot. Want met goed 1400 taskogers zit hij groot vol. Want de derby van het noorden is een beladen in. Nick wil beziekje in de league te blijven. Komt hier op vastsprong terug Ricky Woe. Maar ook LDODK wil je winnen. Want bij winst is LDODK zo goed als wis van handhaving. Het zal dus een finale worden met een soort druk op zit. Het is hier André Zwart van Grutte Oorstand die de stand weer in Liekweg brengt. Maar de doelpunten in de eerste helft die binnen het duur. Grutte missers aan beide kanten. Een soort balverlies. En ja, wat doch je met die spanning? Nou, daar is dan weer Ricky Woe. De man die in de eerste wedstrijd maar liefst alle keer scoorde in LDODK. En ook nou in het begin van de eerste helft op dreef is. Het is Nick met de lietse voorsprong in een doelpuntje. En het is LDODK wat moeite had om het god van de koer te vinden. Ook bij Jan-Sjoerd Pol, de coach van LDODK, is de spanning aan te lezen. Maar nou een goede aanval via Sita Bijker. En dan komt de bal bij Erwin Zwart. En die tekent voor 6 gelijk. Het leidt weer Iepen, het kan alle kanten weer uit. Maar vlak voor het skoft is er dan toch de terugbraak hier van Sita Bijker. En die zet LDODK op een 9 voorsprong. Een lietse marge dus in het voordeel van de Gedieksters. Maar in de tweede helft zal Nick vechten om rond te komen. En dat slag het hier via Rianna Echten.
In de eerste wedstrijd goed van 9 goals. Dit is pas haar eerste. Tolwe gelijk. Maar daar is het antwoord van Erwin Zwart. Met 2 treffers maakt het verschil weer 2. 15-13. Maar de Grenzers die blijven op het vinkertouw zitten. Een liedskansje onder de koer van Linda de Blauw budget dat alles toch weer binnen komt. En dat even later Friso Bode hier onlezen mij. Dan is het 16 gelijk en hebben nog een dikke 5 minuten te gaan. En weer moet de laatste 4 minuten de terugslag brengen. En weer is het André Zwart die juist op dat moment voor dadelijks de score weer iepent. Prachtige tropbraak, Santje 16. Het verschil blijft in je punt. Als Linda de Blauw hier het toch weer onlezen kan. 19-18. En dus moet het in de laatste 2 minuten weer barren. Balbezit voor LDODK. En André Zwart is van onschatbare waarde van zijn team. Want hij brengt het verschil naar 2 met zijn 8e goal. 20-18. Wanhoopskot van Nick. Balverlies. En nou het kopje erbij horen. En dan is de winst binnen. De vrije bal, de oertreding van Ricky Woe. En dus vlak voor die de strafworp voor Erwin Zwart. En met zijn 9e treffer tekent hij van de oerwinning. LDODK wint met 21-18 en verlengt na alle gedachten het verblijf in de Korbbal League. We moesten gewoon winnen en hetzelfde hielde van Nick. Die misschien nog wel iets meer, maar het hielde voor u zeker als motten. En dan is het heerlijk dat je zo'n finale, ja, dat je die gewoon winnen. En dat je zelf eigenlijk nog net definitief, maar wel zo goed als veilig spelen. Ja, hier hebben we gewoon heel goed naar tabwerk en dan show je gewoon 2 thuiswedstrijden en je pakt ze gewoon beide. Ja, dat is de verdienste van het trainen en gewoon laten zien dat we hier onverslaanbaar net helemaal natuurlijk, maar dat we hier gewoon heel goed zijn thuis. In elke polster op nummer 10 en LDODK, je mag een hele programma stilkring. Ja, ik denk dat het voor jezelf gewoon echt al super mooi is, maar om iedereen en ik even zien te leren dat ze net zo snel oordelen matten en dat we het zonder ervaring en al die dingen en al die redenen die ze nam hebben, toch maar een flikt aan mij snel. En dat is gewoon echt fantastisch. Deze wedstrijd speel je, dat is een ervaring. Onder druk speel je, maar 1400 man in de zaal. Ja, dat is een ervaring en die neemt mij een taak meer. En dan kan je sterker worden, denk ik. En dan schuif ik nog even op kaart. Maar nog 3 rondes te gaan is PKC koprinner voor Fortuna en Koogzaandijk. LDODK stiet 4 punten voor op Nick. De Grenzers speel je nog Detos snel, Koogzaandijk en PKC en moeten alles winnen om LDODK nog in te heljen. De Griekster speel je sneun uit Fortuna. Het fietser Luo Westra van de 10 is net op het podium eindigen in de rittenkoers Parijs-Nice. In de laatste etappe, een klimtijdrit over een lietse 10 kilometer van Nice naar de top van de Col d'Huez, waar Westra 20ste op 1,34 van winnaar Richie Porte. In het eindklassement zakken Westra dermee van het 4e naar het 8ste plak. Porte werd ik de winnaar van het eindklassement. En Sven Kramer had sneuren bij de wereldbekerfinale op het Heerenveen op een ijs litten dat er de allerbeste is op de 5 kilometer. De rieder van het Veen noteerde een winnende tijd van 16,78 en wie er mij haast 5 tellen rapper als Jorrit Bergsma die het zilver pakte. Het brons weer voor Bob de Jong. Het tweede plak smiert Bergsma 120 punten op, wat genoeg weer voor de winst in het eindklassement om de wereldbeker op de lange afstand. Kramer wie op plaats voor de 5 kilometer in Sochi hoe 2 weken. Jonke Kramer verschijnen ik Jorrit Bergsma en Bob de Jong aan de start bij de WK-afstanden op de 5 en 10 kilometer. En Marit Leenstra had sneu bij de finale van de wereldbeker in Tialf een teleurstellende 1000 meter rieden. De riedster van Wiekel kwam net verder als plak 10. Het wiel was krijgen nog om een ticket te pakken voor het WK-afstand in Sochi. Leenstra was snel op de 1500 meter 8e en won daarmee het wereldbekerklassement. Dat wiel was net genoeg voor deelname op de 1500 meter op het WK. Die tickets gaan naar Irene Wust, Lotte van Beek en Diana Valkenburg, die het snel heger eindigen. Basketbal. Ares koer dit weekend historisch schreeuwen terug voor de eerste keer de bekerfinale te heljen. Een drege klus, want dan moet Ares mij 17 punten verschil winnen van Landstede Zwolle. De hele finale giet namelijk hoe 2 wedstrijden en de eerste wedstrijd in Zwolle waard mij 17 punten verschil verlen. Een flinke klus dus, maar spannend was het zeker.
Mooi het ankel van Tju de Paula is het na 4 weken weer goed. En dus begint Ares het duel met een volslijn fitte selectie. Ares is in die eerste helft een ietsje beter, benamen Sjors Poels. Hier is maar 3 punten op dreef. Maar Zwolle is met man als Smit, Novak en deze Daryl Webb van de 3 puntslijnen liep wel scherp en kind aardig bijbleven. Maar Ares boekelt zo nou en dan. Het zit al hier krekt net mooi en een soort bal ging dan ik krekt net in. Zoals deze 3 punten van Holkom. Maar aan de orenkant bij Zwolle zit het dan krekt vol mooi. Deze bal, kinderreis in onder de 10, maar dan gaat hij vol Novak. En de rest dan is dan 34-34. En dan krijgen we de laatste fase van de pauze. Deze gaat er net in. Hier is de buzzer al, dus deze telt net. Maar omdat hij zo mooi is, doet het toch even Sjen. Novak. Schitterend, maar de punten tellen net. Coach Erik Braal nog net hielendal tevreden over het spul van zijn ploeg. Maar de derde periode begint het dan te rinnen bij Ares. Dit is Whit Holkomp en dan komt hij een beetje gelukkig bij Greco. En met een dunk maakt hij de score. Ares bloedt dan lang hingen op een vastsprong van 10 punten. En het mag vanzelf die Sontje een punt pakken. Maar 10 punten en Zwolle begint wat zenuwachtig te worden. Begint bal te missen. Ares had dan vanzelfs haast en dus deze Helioep. Fantastisch, van een geweldige afstand. De bal van Holkom op deze Greco. En dus de score. Het god van 14 punten dan. Sontje punten, maar dat dus wijze. Holkom, je naar binnen daar. 14 punten, wordt het 16? Ja, dat wordt het. Maar nog 29 seconden te keer wordt het heel tijd sponder. 2 vrijworpen dan van Zwolle. De maat ijs in je mis. De eerste git mis. Van Hulzenbos. De tweede. Die gaat er dan vol in. Nog 30 seconden te gaan en de time-out. Onvregen terug coach Erik Braal. Alles op scherp zetten nou vanzelfs. Want oh, wat is het spannend. 2 punten verschil maar. Ares had dus om 2 punten nou genoeg om een verlenging aan te dwingen. 30 seconden binnen nog te gaan. Balbezit van Ares. Hier, Mike Michaels. Zie ik het? De leader van de ploeg. Holkom. Naar Givets. Moeilijke paas. Maar nog die balbezit. 30 seconden nog te gaan. Van het schot. Holkom, kom maar dat schot. Een dregen, die gaat mis. Dan nog 12 seconden te gaan. Gouden foutmuitje en dat tot Ares. Dus 2 vrijworpen voor Landstede Zwolle. En dan maar hopen dat er in elk geval eentje misgaat. Want het verschil is 2 punten. De eerste, die gaat mis. Dat is dus prima. De tweede, gaat ik mis. Dus maar 12 seconden te gaan. Had Ares genoeg onder 2 punten van in elk geval een verlenging. Holkop, gaat voor eigen succes. Gaat naar de basket. Maar hij mist. En deze hier erin maken. De fout wordt weer gauw maken op Zwolle. Het blad is nog altijd in 2 punten. Dus als Zwolle nou 2 keer scoort, ja, dan is het eigenlijk dien uit en oer. 3 seconden dus nog op de scoreklok. En 2 vrije worpen. De eerste gaat erin. En dan is het blad 3 punten. En dan kan het nog vol met nog 3 seconden te gaan. Als deze verdient is het oer. En die gaat erin. En dus is het oer van Ares. Er komt nog een wanhoopskot van Holkom. Maar daar is de buzzer. En boven dat gaat de bal mis. Dus is het oer en gaat Landstede Zwolle uiteindelijk naar de finale. Ares wint vol met 82-69. Dan komt 4 puntjes te kwad. Yeah, I'm disappointed, man. I really am. Especially such an easy shot. I mean, if it was a tough shot, then okay. But a layup, you have to make that. There's no excuse for that. So close. Yeah. I didn't even see it. Like, my teammate just told me that it kind of rimmed in. I didn't see how it missed. I just shot it and thought it was in. And yeah. Hoe beleefde u die laatste seconde? Ja, als een beetje rekenen. Hè. Wanneer, wat hebben we nodig? Wat willen we? Het was op een gegeven moment 2 verschil. Dan ben je eigenlijk bezig om gewoon te zorgen dat 3 punten, 2 punten, wie moet die gaan nemen? Dus gewoon rekenen en analyseren. Ja, maar wacht even, want ik zit in mijn radioverslag, ik zit op een puntje van mijn stoel, ik word helemaal gek, wat gaat hier gebeuren? En u zit te analyseren? Ja, want dat is mijn werk en jouw werk is om op het puntje van je stoel enthousiast te zijn. En ik doe weer wat anders. Het zou wel eens fijn zijn om wat meer emotie te zien. Nee, want het heeft op dat moment geen enkele zin. Ik denk dat ik het beste team kan helpen door niet een cheerleader te zijn, maar een rekenmeester. Ja, zei coach Erik Braal. Snijn wie de 12e editie van de Survival Run in Koorts te tillen. En dit hier wie het dreig benammen troch de kjeld. Bij Survival gaat het erom dat je je bandje net inlevert. Want als je dat doet, dan betekent dat je een hindernis net helle hebt. Er waren dit hier maar liefst zo'n 1100 inschrijvingen in verschillende categorieën. En wij volgen de Zwitserse klasse.
Een parcours oer 17 kilometer, maar maar liefst 68 hindernissen. En telde bij op die hele hudde, koude, wat is te wien. En je begreep al dat deze survival run de zwiste editie is zo'n jaren. Frieske favoriet voor de titel is Disse Kerstwind. Hij is de voormalig Nederlands kampioen en leidt hier op het derde plak. Op een hele minuut efterstoon van de nummer 2 en dat is Jochem Bruggink uit Venlo. En afdalen bij de touw. En de nummer 1, dat is de Belg Michael de Koman uit Gent. En die is kreeg mooi Disse hindernis. Oerol in Koortse hing je touwen en balken. En de ene hindernis is nog dreger als de oor. We gaan de touwen in, Jelle. Dan geven we entry naar deze balken. Onder de balken terug, apenhang, naar die balken. En dan geven we onder het net terug. Dan komen ze naar boven, dan maken ze die bovenste balken met ze hinnen. En dan ben je in de volgende hindernis. Is het zwier? Loeizwier. Ja. En dan komt daar de nummer 1 van de wedstrijd, Michael de Koman, alweer aan. Van de 68 hindernissen is dit misschien wel de zwiste. Een apenhang van maar liefst 70 meter. Want in Koortse Tille hield hoe extremer, hoe beter. Een buffel en beul en dit zijn de beste, de iets minder golden komen nog. Nou, ik denk dat daar nog wel een slagveld worden kan jaren. Ik leuk om te zien. Ja, want als je dit bedenken, zulke oefeningen, dan mag je wel, dan hij is zieke geest. Ja. Ik ken er niks aan, het zit in een geen. Langs de apenhang van Nederland. Alsjeblieft. Om je een beetje moed in te praten. Het liep het zo makkelijk bij de toppers. Met speelsgemak hingen ze in de touwen. Maar net bij elke nien gaat het zo soepeltjes. Heb je al mannen zien huilen? Nee, nog niet. Nou, dat doet ze niet, hè. Ik kan het niet maken natuurlijk. Ik denk dat ik daar nog een keer doe, man. Het is gewoon kilowatt. Godverdomme. Ze krijgen u niet klein. U wilt het gewoon. U wilt deze oefening gewoon doen. Ja, in principe je wilt hem gooien. Dan moet je de handen ook afhakken. Godverdomme. Assen komen we bij deze man weer om. We gaan even naar voren, ta, want daar is het spannend. De strijd tussen Bruggink en de Belg de Koman. De Koman leidt hier nog op koers. Maar is inhellen terug Jochem Bruggink. Bruggink had het dreig. En leidt eruit. En moet dan op een nij beginnen. Dan de Koman. Hij kan Bruggink nou weer voorbij. Maar hij moet deze oefening daar een goed aanbrengen. En dat slag het net. En als deze jongens die al man in het talibje er alle dagen voor trainen. Als zij het al dregen, dat jouwt wel aan hoe zwier dat het is. Bruggink dan. Hij redt het nou wel op. En hij redt het als eerste op om deze hindernis te nemen. En daarmee slaat hij een god met zijn concurrent. En die vastsprong jouwt de man uit Venlo ik net meer uit handen. En Jochem Bruggink prolongeert zijn Nederlandse titel. De Koman eindigt het als tweede. En op het derde plak is dan Kerstwind van Jester C. En eens is hij daar net heel tevreden over. Ik weet niet hoe lang ben je al binnen? Nou, een minuutje of 8. Ja, dat is de volle, ja. Ja, dat is de volle. Meer traind worden. Dan gaan we nog even bij waarom nou de mindere goden. Succes verder. Want je wil dat bonsje eens net inleveren. Als hij hem alsnog hellen, dan krijgt hij het bandje weer waarom. Ja. Ja, zeker. Dus we hopen dat het eruit. Ja, wat denk je? Slagen het hem nog? Eerlijk waar, ik denk het net. Je zit nu aan Moskou. Nou, nog een keer erin, of niet? Ja, voor jullie zou ik het nog één keer doen. Godverdomme. Kom op, hè. Kom! Pak hem niet. Machtig, hè? Afgelopen, uitscheiden. Uitscheiden, jongens. Knip de band wordt weer. Nou, en toch moet we zeggen, het wie een echte terugzetter, ja, die Hans Heert. Want uiteindelijk het er zijn bandje net inleveren, het zo vaak hoorde en dat het uiteindelijk slagen. Chapeau. Dit weer de sport. Want deze man die halve maart, na je weekend dan ben we er weer en vanzelfs in uw programma's en op internet alle dagen omtinken voor de sport. Nou dadelijk, keer naar het Nijse Joet, een heel mooie joent wensen. Doeg!